Ja, mag ik even je aandacht? Mag ik even jullie aandacht? Rustig aan dan. We bemoeien je maar. Ik ben hier de voorzitter. Goeie. Ik doe het even in het Nederlands, want dan kan ik er wist van wezen dat iedereen me kan verstaan. Nou, het is gelukt, hè? We zijn op de margipalen. Allemaal met droge voeten. Oké. Dit iepenlustspul, waar u vanavond getuige van zult zijn, is een droom die werkelijkheid is geworden. En het is een bijzondere voorstelling geworden, mag ik wel zeggen. Want met ons eigen Nederlands-Friese oorlogsheld, Lodo van Hamel, hebben we toch maar mooi onze eigen soldaat van Oranje hier op de Frieske Marren. Een iepenlustspul toch ook wel met een koninklijk tintje. Want naast het trotse Bantega zou in principe alleen het Koningshuis aanspraak kunnen maken op het eilandje de Margipalen, dat wij nu als klein Bantega voor enkele weken hebben bezet op het water. Maar wat zou een koninklijk iepenlustspel zijn zonder koninklijk bezoek? Nou mensen, dat heeft heel wat voeten in de aarde, kan ik u zeggen. De details daarvan zal ik u besparen. Wij zagen het al helemaal voor ons. Het koningspaar, per speciale entree, met watervliegtuig, hier, landen op het Jeukenmeer. Dat zou wat zijn. Nou. Het watervliegtuig werd al snel afgeschoten. Ja, niet echt natuurlijk. Het idee. Willem van in de Hazes. Desondanks zijn wij er toch in geslaagd hier koninklijk bezoek te ontvangen. Het heeft hen behaagd, zoals men dan heet, hier vanavond bij ons te zijn. En dat zijn, nu moet ik even spieken hoor. Brief. Prins Bernhard. Die is dood. Oh nee, ik zie het. Prins Bernhard junior, zijn zwager die komt. Wat? Wacht even hoor. Prins Bernhard junior Prins Bernhard junior zwager, de peetante met zus komen. Mooi. Nou, hartstikke mooi toch? Ja, die hebben een huisje daar aan het water in Echtenenbrug. En zijn, as we speak, met de motorsloep onderweg. Let wel, onderweg. U zult nog enkele ogenblikken moeten wachten voordat het spektakel gaat beginnen. Ja, plus. Anderhalf uur plus. Ja, echt leuk. Nou, doe maar, hè? Laten we hier laten daar. Bouke, hè? Oké. Sponsors? Ja, maar dat is altijd het eind van de dag, dat doe je nou net. Oh, oké. Eerst even de sponsor. Beste mensen, omdat we nog even moeten wachten op Prins Bernhard junior zwager, speettante met zus, wil ik alvast alle medewerkers, naaisters, bouwersbrekers, iedereen die zich de afgelopen weken, wat zeg ik, maanden in het zweet hebben gejaagd om dit spektakel tot iets geweldigs te maken. Jullie zijn stuk voor stuk helden. Nee, applaus. Waarom mee? De pomp in Bantega, Eastclub de Polder, nou daar heb ik heel wat aan zwitten. Bruisma worstenmakerij, oftewel Klaas Worst uit Bantega. Restaurant Het Sluisje, familie Boschotenzeil uit Bantega. De carbonade met spek en sijpels, dat is een aanrader hoor. Maar dat zeg ik er even bij op eigen titel. Kapsalon Jolanda, is Jolanda in de buurt? Ja? Ken ik morgen met die terug? 11 uur? Haha, mooi. Klaas Jessink uit Bandegeer voor de Appels. Pellet Recycling Friesland. Kees Baas uit Urk voor de lekkere vis. Hilda Geblonk voor de blonkes. Wilmsma wonen aan het water. Dat ben ik. Hallo. Stil maar Wilmsma, Hassenzorg. Willemsma, wonen. Aannemersbedrijf Murk Boom uit Lemmer. Het Friese Achterhuis in Jester Burn. VV EBC bedankt voor het inzamelen van de lege flessen. Het crematorium in Oude Haske. Laat je niet kisten, alles komt in kannen en kruiden. Fossielvrij Friesland voor een versterking van fossielvrije fruitsuften. De Jumbo in Jumbo. Moest dat net Martin Wicelius Spar ja, Spar, hè? Spar Wicelius, ja.
Eens even zien. Tuincentrum De Koning, waar de klant nog koning is. Mevrouw Loofhutjes, bedankt voor het breiwerk. Kledingverhuur Jan Vodde uit Echten. Modderman Fabricage BV. Jaap Taxi, gespecialiseerd in vervoer over water. Café De Held van 63 in Lemmer. Willemsma wonen aan het... Willemsma heeft het al Nog gehad. een keer! Nou, wat leuk hè? Willemsma, kun je daar al Echt leuk, nou dat is geen probleem. Ja, nee, hoor. dat is waar Ik keer betaal geweest. genoeg. Dus. Meestal gewoon in stil houden, Willemsma. Nou, kijk maar naar gaan. Bouke. Hoort het Wat? erbij? Ze komen er nog. Wat? Komen dingen, zien net? Prins Ben, nee. De harde jas is nog een tarre. Zit er maar hier op een kloterig trapje staan. Hoe denk de juist in de hiel dan het barren zullen? Gadverdamme. Met even trokken. Oh, Ja. oh. Nee, waar is dat? Mensen, mijn excuus. Het spijt me afgrijselijk. Vergeet maar gewoon wat ik heb gezegd. Behalve de sponsor. Ja, Willem, nou, doe misschien hartstikke hij is de hele tijd erbij. Oh ja. Even zeggen. Uw telefoon wilt u nu wel even uitzetten voordat u het vergeet. En als u straks richting tribune gaat, wilt u dan duidelijk uw blauwe bandje laten zien, zodat we zeker weten dat er geen vreemd volk binnenkomt. Goed, nou dit was dan het verhaal. Mag ik u veel plezier, volle willen, maar Iepen losspeel, wij speelt. Dat ben ik kwijt. Verrekte gulp. Jammer nou daar. Oh, je minder al. Ja, ik moest nou even de bosjes opzoeken. Ik dacht dat kan ik direct even. Wat mooi dat je hem trouwens even op mijn Pakensterrenpasje woont. Ja, daar ben je mooi mee ons het werk, net. Hé? Ja, hij heeft mij met onze drok, hè? Partikeren, vrienden derde. Ach, een meisje moet ik wat het was. Goeie. Ik ben de verteller van dienst. Ik zing jong lieden door het verhaal van Lodo van Hamel en zijn avontuur hier op het Zoekermar. Mijn naam is Gosse Veenstra. En die liet door ik derde. Die heet van Jetsen. Hoe is het Jetsen? Vermaakt hij nou wat? Nou ja. Maar jouw naam en schepje en dan maakt het kasteel, kerken en kanaal, dat is beestjes, hè? Ja, is een toekmandje zetten. Een heel toekmandje. Ja, dan denk je hem vanzelfs. Tuurlijk vinden hij en hem pakers en beppers, harbijnen en benen, het mooiste wat er op ieder rond rent. Nou ja, en ze is maar correct. Maar dit is een portretje, hè? Deze had het al goed in snotje. We hebben laatst even het bootje op de markt. Oh ja, even te visje maar paken, hè. Oh ja, we hebben een paar weken genoeg. Verder wat zwaarregen in de dober, de skitteringen op het wetter en de oervleende kozen. We hebben al mooi schofje stil wist, toen ze liet zetten zei. Paken, ik wil uit de piraat. Oh, piraat wil geloven. Is dat mooi? Nou, en dan komt Paken met hij op schip mijn houten poot en een papegaai als dekschrobber. Waar heb je het geleerd? Of doe ik kapitein Paken?
Hier op een mar. Nou ja, ik hoef zelf geen spulbrekker wezen, hè. 20.000 mijl onder water kom je niet heel gauw. Tot ik spiel het spultje wakker mee. Ik maak er wat een grapje dat paken en liedjes rond, dus nou net de meest ideale situatie in. Wat ik er altijd graag op skip mee hoor. Maar ik zeg in het liedje toeken gezichtje. En ik vernam dat het zo serieus wat weer. Hij komt verder. En paken we het navigator. Want paken kent je het paard. Nou, en daar is weer wat van leren, hè? Paken kent je het paard, weet alles van de mar, de geschiedenis en de verhalen. Het is hier vanzelfs een prachtig mooi plekje, heb je op Margipala. Een eiland in het midst van het magisch stukje water. Maar pas op, hè. Het is een nieuwe God. Wij dremen ontstaan en in het verdwijnen. Lodo van Hamel. Lodo van Hamel, die kan er om mij praten. Nou ja, beter zijn koe. Om het verhaal van Lodo goed te begrijpen, moet je voor eerst wat weten. Nou, weet ik wel, hè? Wist ik het net meer. Ja, moet je voor eerst wat weten over het drama wat je even afspelen had. Op het zoeken maar. Weet ik het net meer, hè? Ging dat nou de beer vertellen, maar dan weet je net meer wat je zin had. Nu ben ik er helemaal oh. Maar jammer nog eens daar. Nou ja. Ja, wat heb je net nou? Wat zoeken maar. Verneemt mij de zusken Tjoek en Markje, die het nevens de legende op ditzelfde plakken waar kwijt trekken, tijdens de grote veenbrand, die alles verzwolgen en opslokten. Daar is een haventje. Het verhaal gaat hè, dat beide zussen hier nog heel dit rondrennen. Vervloekt dat ze binnen, op ziek naar je war. Robert en razend. En het is goed herkens. Als goed herkens, dan kun je nog jaren. Vervloekt dat ze binnen. Heel 4 voet of zachtjes fluisterend in die neer. Ja, ik ben er weer. Ja, wat heb je dit nou? Jullie vast. Ik ben jij die verhaal te vertellen, net! Zo, En dat doen nee, dit verheelrek op het mooiste vamke van het dorp. En hemzelf verzopen had je op een mar. Het bad algeheer in het ellendige stond in 103. Het hier van de grote storm. De lof van onheil en zuster het ezen. Voorzitter? Ging het koren op? Nee, nog even wachten op je cue. Ik ben samen. Samen. Maar de mannen beginnen En op de de duur duur van. En Het land dat verdwoen onder het wetten. Ah, daar krijg ik nog een keer aan. watervallen. Als ik heel even van de We klokken van de Jerkentoer. gebruik mag maken. Ja, nou ben ik er helemaal. Heb je ooit alles gedroomd? Dus hoe Ah, jongen. Oh, wat voor nek weet het ook weer dat binnen? Gasten, weg is door hinnen. Stel te Jou, jou. de tuindeur open staat en uitkijkt over het grootste meer van Friesland. Ah, man. De schitteringen van de ochtend op het zacht deinende water te zien weer Ja, geef kaatsen. aan. Met dan een kopje kruidenthee Nou moet toch lekker even stil wezen, kijk nooit wat en vertellen. een vers croissantje mijmerend over de mooie dingen van het leven en de zorgen die achter u liggen. Hebt u altijd al een frisse duik willen nemen voor uw eigen terras? En wat dacht u van een bootje voor de deur? Zo'n mooie houten zeilboot of zo'n karakteristieke motorsloep. Ik hou me jou dus zien. Waarom niet allebei, als we toch aan het dromen zijn? Weet u omringd door de vriendelijkste mensen van Friesland. Altijd goed lachs en klaar om een handje te helpen. Waar de touwtjes nog uit de briefbus hangen en waar de warme maaltijd vaak 's middags wordt geserveerd. Ja, wat is er? Waag uzelf aan een heuse vierjeptocht. Met de polstok door de weilanden, onder het wakende oog van de driftige kiwi. Jongen, hou die nou even stil. Wilmsma, kan dat zijn dat je de hakken horen moest? Mensen, het spijt.
al vol met de geur van het platteland. Oh, Friesland, papa. Zult u zuchten van genot? Altijd dat speciale vakantiegevoel beleven? Kan dat? Echt? Ja, dat kan. Willemsma wonen aan het water. De droom die nu uitkomt. En niet later. Ik weet al wat ik letter worden wil. Wordt het je tiet vrij op bed? Ik word letter geheimagent. Geheimagent. Hartstikke mooi. Beste mensen, dan gaan we nu snel verder met het verhaal over ons eigen soldaat van Oranje van de Friese Meren. Excuses voor dit ongemak en ik wens u nog heel veel plezier met de rest van de avond. Mede mogelijk gemaakt door Willemsma wonen aan het water. Komt nu en sla geen platen. En dan komt Smai. Opzetten. Ja, draven. Hop, hop. Van waar wie de berg maar weg. Zit er op bed. Opzitten. Hey! Ja, ik ben vrij dat ik zo lang niet vertellen, Rollo, die nemen om dat we op de site even zoenen zetten. Nou ja, ik ben de broertje net. Dus even zien. Ah! Moedje Lodewijk van Hamel. Lodo van Vreun en familie. Lodo wie dat betekent dat er voor groot avonturen bestemd is. Trek aan de verhalen die als bij een lies doen. Ridders, zeehelden en ontdekkingsreizen. Lodo had bravoer, krieg en charisma. Bij elke lier die de moed het letterlijk indruk had. Kerst was net omheen. Op zijn 26e werd Lodo officier op een duikboot in Nederlands-Indië. Maar avontuur die we hebben er echt. Al Lodo Guns van Likas, van hele oude mis, stelken af verhoring. De Tweede Wereldoorlog weer op het punt van Utrecht. Ook goed om er een bij te zeggen dat deze scène net helemaal op ware feit gebaseerd is. Dichtelijke vrij is, zoals de Scroer het zelf zei. Maar Lodo was hier wel een held. You have very strong arms, Lodo. What are you going to do with me? Wat een kerel, hè? Hey, ik doe alleen nog maar mijn plicht als officier in het zees van de koningin. Moedig en bescheiden. Ongelooflijk. Toen de Duitse soldaat op 4 mei jongetje 40 uur lang afvoer, die Lodo stationeert als marineofficier op het fort in IJmuiden. In deze periode houdt hij een dagboek bij.
30 liter van je soort over wat gemaai maken, tocht en vierde. Hij was lang optimistisch. Maar toen hij mijn eigen zegt hoe het Koningshuis half alweer het land uit bestuurd werd, wist zelfs hij dat ik er redden eraan weer. Liek als het Koningshuis voer hij naar Engeland aan. Je bent vast onderzocht hoe de Duitse evacuatie van Duitse soldaten in Duinkerken in juni 1940. Het vlechtje Britse leger stond met toeren in de knieën op het Franse strand. Helpen lees te wachten op een redding of de deerstek van het machtige Duitse leger. Lodo, die wie erbij. En die had bij gevaar, voor eigen leven, het leven van de stikmondige Engelse soldaten. Hij voer tussen zeemin en baande schepen terug. Hier als voorkoeren vierde stiks. In Deerdrik. Maar ik weer de te vlug hoor. God, wie is mij het goede paard? Lodo, wie een lollig man. En oer zal hij al het Koningshuis en het Heideland. Voor God, Nederland en Oranje. Dat was zijn credo. Zij is correct. En speciaal voor het band de eerste rieploft praat Lodo in dit verhaal Fries. Je weet. En sta hier nu weer in het huis is, hè? Wat Lodo's familie van mijn kant kan van dak. Hey, en waar ging ik nou in, hè? Wij zullen nog maar snel naar Londen gaan. Daar zal Lodo in de kunde komen met Bernhard van Liepen-Biesterveld, prins van Oranje. Prins Bernhard zal Lodo een uitstel doen. Het is zijn hele lip aan het aanwerken hier. Het kunt af en toe wachten. Hé, wat bist nou? Wat maak je? Hé, wacht even. Heb ik eens binnen? Mein Herr von Hamel? Hinten dich! Heegheid. Ach, ik begrijp, u weet wie ik ben? Uiteraard, heegheid. Ach, dat hoogtijd kan er schön af. Saal Bernhard. Is daar iets? Von Hamel? Nee, heegheid. Ik bedoel, nee, Bernhard. Genau. Also, L-A-R-J von Hamel. Wo steht hier L-A-R-J voor? Lodewijk Arne Rinse Jetsen. Doe maar. Wie lijkt Fries bloed door je aderen? Ja, wis, heegheid. Ik bedoel, ja, wis, Bernhard. Genau. Fries bloed dus. Sterke kerel. Goeie kop eraf. U zegt het. Dus, Lodewijk Arne Rinse Jetsen. Sis maar Lodo. Genau, Lodo. Du weißt, waarom du hier naartoe bent geroepen? Ik ben hier om het vaderland te dienen. De koningin, uw schoonmoeder, die... Ja, ik weet wie zij is, ja? En ik ben hier om uw taak te aanvaarden, welke zij ook mag zijn. Is dat niet wat overmoedig, jongheer? Dit wordt geen kapeertripje, maar een levensgevaarlijke missie. Met alle respect, Herr Bernhard. Ik heb in Duinkerken de dood meerdere malen recht in de ogen gekeken. Ik heb het water in de baai rood zien kleuren door het bloed van de gevallen soldaten. Ik heb het inferno. Uw punt is helder. Graag helder. Wanneer vertrek ik? Waarom zo'n haast om u in het ongeluk te starten? Omdat de mof niet rust voordat heel Europa aan zijn voeten ligt. Wijs tegen wie u spreekt, heer Lodo. Excuseer, Bernhard. Het was niet mijn bedoeling u te beledigen. Het Koningshuis staat mij... Das war maar ein Witz. Ein Grapje. Tut er niet af. Niet waar? Waar? Genau. Correct. Also, jij zult bovenbezet Nederland getrapt worden. Jouw missie is om die politieke situatie
als een rondje. Weet je welke brief worden door de secretaris van die koningin? Mijn heb van Zandt. Jij vertrekt over een woche. Dus ik zou zeggen, neem het ervan. Dat Engelse beer smaakt naar pis. Dus je kunt je maar best volgieten met een richtige spul. Niet waar? Ik drink niet, Herr Bernhard. Das machen Sie wohl. Prost. Of hoe sagen die Friesen das? Tjoch, niet waar? Correct. Tjoch. Leven de koningin! Hast du een vrouw, vriendinnen, maîtresse vielleicht? Hm? Ik heb iemand ontmoet. Een meisje in Portland. Dat is een verrekte een rein, jongen. Waarom niet in Londen? Ze heet Juniper. En na de oorlog dan gaan we trouwen. Echte liebe. Oh, sehr schön. Sehr schön. Da trinken wir auf. Auf die Liebe. De liefde! Ik ken mannen. Wie du. Zoals jij. Een zilveren dubbeltje. Een dubbeltje voor je kansen van Hamel. Ik zal het koesteren als een talisman. Met die groeten van Jul. Leven de koningin! Ja, ja. Wiedersehen van Hamel. Tot ziens! Ik zal u niet teleurstellen. You came back. Of course I came back. I had a meeting in London with the Prince of Orange. An orange prince? From Oranje. Our royal family. Oh, I'm sorry. How daft of me. No. Don't worry about it. What was the meeting about? Oh, I'm afraid I can't tell you. It's top secret. I'm sorry. I shouldn't have asked. No. It's just... Ik moet ontbidden aan het fort. Waarheen? Ik bang dat ik het zussen ken. Wordt het gevaarlijk? Natuurlijk wordt het gevaarlijk. Hoe er al bij oorlog is, dreigt het gevaar als wanneer toch. Als je maar net denkt, dan staan we in eentje het hele Duitse leger te verslaan. Oh nee, nou, laat ze maar komen. Dan hoef je geen held voor me te wijzen. Ik ben helemaal geen held. Ik ben alleen nog maar een crazy gentleman. Want waar is best? Een vrede dwaas. Blue bij me. Dat ken het, Juniper. Blue bij me. Maar ik kom waarom bij die. En ik ken het wachtje hè, om die meid te nemen naar mijn orden. Als de oorlog die is zelfs. En dan geven hij dat grote hoes in baan. Want daar zullen ze bruiloft wezen. Met 1000 gasten. En al die vrienden, kinderen en die familie. Mijn familie is er ik vanzelfs. En mijn lietse onkel Sisser, die is er ik. En mijn grote broer. Ik al is er nou al een kop lietser als mij, maar... En daarna dan geef ik op huwelijksreis. Naar Indië, Zuid-Amerika, de hele wereld op. Het maakt het om mij meer dat ik ben, als het maar bij mij is. Voor de laatste keer, Blue bij me. Juniper, Ik weet het. Is wat? Let even doen. Maar er is geen muziek. Geen muziek? Voilà, muziek. Altijd te romantisch. Ja, in die vorige lippen wie ik een ridder. En dan is die jonkvrouw. Ik weet even net wat ik zus moet. Ik ben blij en verdriet met takken. Ze is maar even neer. Alleen nog doen.
Gast of ketting om. Oh, dat is een zilveren dubbeltje. Hij kreeg hem van de prins. Doe maar. Speel maar bies, maar niet. Ja, nu de eerste keer weer. Dat op. Komst weer bron bij me. Juniper, ik zwaar het. Ik zilver altijd bij die wel. Hier. Hebben we wat gemist? Gelukkig, we zijn er. Oh, kijk, de mensen zitten er allemaal al, zeg. Nou, ze zijn nog niet begonnen, toch? Oh, kijk. Ze zijn aan het dansen. Wat enig, zeg. En wat een prachtige ambulance. En daar is stoeltjes voor je. Oh, moeten we hier tussen zitten? Een beetje stil. Dat zit wel een beetje hard. Zijn er kussentjes? Kussentjes, ja. Ja, van plush of zo? Kessel! Fijn zijn. Hoe lang nog? Het is bijna pauze hoor. Iedereen zit hier te kijken als je een beetje stil wilt zijn. Ja, nou, de sfeer is ook echt prachtig, hoor. En daar kom je Jelle, wat is dat? Shut up! Vast! Nou, zeg. En u zei dat het bijna pauze is? Nou, goh, dan heeft u vast ook wel een lijntje. Ja, we hebben rode en witte wijn. Oh, ze bedoelt uit welke streek? Een domaine Chevalier Blanc, dat zou toch werkelijk wel verrukkelijk zijn. En ik denk dat de buurvrouw ook wel een glaasje lust, hoor. Vindt u ook zo lekker? Heeft u wat glaasjes extra mee? Ik ga zo voor u kijken hoor. Veel plezier met de voorstelling. Jetzt im Gaudeljahr drogen diese Kleid van deze nacht. En wat het in het verder, dat stil in grimmen zonder val. Een spiegel, het beeld behoort, alleen kunnen we het letten. Op 28 augustus 1940 werd Lodo van Hamel als eerste Nederlands geheimagent maar een parachute dropt boven Nederland, ergens in de buurt van Den Haag. Hij giet vuur aan de slag. Zijn eerste missie is zorgen dat er een zenderverbinding naar Londen tot stand komt. Bij de landing rekt de zender Lycos Colchere. Hij maakt contact met leden van het geheimverzet om de zender te repareren en te installeren. Zijn schoolnaam voor deze operatie is Willem van Dalen. Woehoe! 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 De Oele! Knip even naar de boerenfarm. Hier het mannenjacht. De olifant naait uit, maar de burgemeester zien guide. Dat klopt het net nergens mij. Ja, weet je al. De burgemeester zien guide. Ik weet meer van een guide. Hasto, de nieuwe kleren van de bakkersvrouw. Hey, nog even hoe die guide. Vier die guide. Misschien weet ik van hoe. Aha! Een hoen! Zit daar ken ik wat mee. Hasto. Ho, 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 ho! Welke kleur had het beest? Weet ik volle. Dat zie je in die brief. Die had ik verbaand. Dat moest ik wel, want dat zien ik in die brief. Ja, dan mag het toch wel wat horen vanzelfs. Of het nou een zwarte of een witte hoen is, dat maakt het toch net zoveel uit. Dat maakt het alles uit. Dat is het verschil tussen hem en neer. En boven dat is het door een guide. Dat is heel wat anders. Kun je misschien wat zachter praten? Amateur. Doofwerkers tot mijn zenuwen. Jou mij, de nieuwe kleren van mijn bakkersvrouw. Ik praktiseer er niet door. Ik vertrouw die fucking guide. Sint. Jou mij het pakketje Oei, van oei. los. De wanne op het toer, zijt neer. Ja, dat is praat.
Vriend. Woe! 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 Meneer? Van Dalen. Willem van Dalen. Tegen naar het zin Willem van Dalen. Mijn naam Dat is... hoeft het net te weten. De oele knip even naar de boeren van. Hier in mannenjacht. Er is hier verder net in. Jou maar het pakketje. Ja, maar Ja, maar pakketje, onkel. ik ben helemaal geen onkel. Alles repareren. Ja, zo goed als mij. En de batterijen dat ik bevreeg hier. Wat zelfs. Maar ik ben niet mooi. Nee. Maar ik ben Huus. Vertel iedereen dat je mij nooit zoen had. Ik ga je nooit west. Mag ik nou wanneer Huus? Mag ik met mij, alsjeblieft? Hello Nighthawk. This is London speaking. Lodo neemt zijn missie ooit te serieus. Een verbinding met Londen wordt tot stand gebracht. Hij verzamelt informatie over politieke stellingen en maakt contact met het verzet, wat er niet bevat, professioneel of georganiseerd is. In oktober besluit Lodo dat zijn taak in Nederland er voor nu op zit. Samen met die MI6 en mijn eigen persoontje wordt er een plan bedacht om Lodo terug te halen naar Engeland. Ein Wasserflugzeug soll vanuit Engeland nach Nederland vliegen, um da Lodo und 4 anderen abzupacken. Lodo selbst mit der Koffer voll wichtige Dokumenten, Lodos Freund Hans, die 2 Versetzmensen, Jean und Madelon und Herr Professor Bas Becker. Op aandringen van de MI6 zal het op het Turkenmeer zijn. Die 5 reizen naar beide richtingen. Echt in de broek? Ja, waar zij per boot de zee op zullen varen. Pardon, weer. Für geval iemand vraagt wat zij er komen doen, is hun verhaal dat zij ornithologen zijn. Vogelkenner. Kwak, kwak. De naam van die operatie is Operation Windmill. Kijk de vogels in de vogel. Vlieg de vogel, zwarte vogel. Rondje om maar naar de vogel. Kwek, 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 kwek. Kwek, kwek. Kwek, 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 kwek. Kwek, kwek. Kwek, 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 kwek. Kwek, kwek. Kwek, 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 kwek. Rondje om maar naar de vogel. Linkse vogel, groene vogel. Mooie vogel, vele vogel. De losse vol maar naar de vogel. Kwek, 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 kwek. Kwek, kwek. Kwek, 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 kwek. Kwek, kwek. Kwek, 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 kwek. Kwek, kwek. Kwek, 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 kwek. Binnen wij er alle keren? Yes, sir. Ik zal me even voorstellen. Professor Baas Bekking is de naam. En ik werk hier aan de Het universiteit. liep het mij verstandig om zo min mogelijk van nou te weten. Namens de beter. Zoals we talk door letter wel in de Engelse pub. Daar ga je werkelijk in. Het Elsie in het verhaal paraat in geval we onhouden worden. Wij zijn een groep ornithologen die onderzoek doen naar de trek van de roodgoes. Ho, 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 ho. De koolgoes.
mij beter ik was niet in de algemeen zeggen? Nee, mijn beste. Details zijn in dessen van lippensbelang. De Anser Albifrons, breed in de maitijd en de kerst hem herkennen. Dat wij het wordt oer onder professor. Duidelijk? Een witte bles op een voorholle. Ah, ik zal het onthouden. Hé, pst. Is toch de instructies net lezen of zo? Hokker ornitholoog had er nou een boentjas aan. Als ik naar Engeland ga, dan wil ik daar wel in stijl aankomen. Beter dan dat bespottelijke pakje van mij. Dit ben wat toevallig originele ornithologische kleding, ja? Dat had ik lezen in een boekje. Elk hier een lang kaderboekje aan je. Kun nog, kujeuzel. Let het wet erop in. Yes. England, here we come! Hallo, Heidi. Ja, natuurlijk. Het zijn al aankleren. Nou, Zeker weten. nou, amuseertje. Ik heb alles weten. Ja, nou. Ja, rustig hoor. Nou, dat ik altijd op tijd wacht. Zit eens even om. Ja, maar nou, daar. Ja, kom eens nou. Ach, kalm. Hé, ja. Nu, het volkspaard hierom. Stikke warm is hier het wetter op de geerdags. Wat maakt het hier? In Duitsers? De vreemde vogel. Haha, paradijsvogels. Zijn hij een etenziekje? Ja, maar misschien had ze wel verlet van een stukje breed of wat chocolade. Ik het niet wel volk meeld. Ik wil niet met de vogel te krijgen. Ik kan er voeten. De wind hängt over in de lof. Bedienen het hier, hè? Dat is goed voor de zon. Dit is koud volkmodel in. Worden die voetjes van Dijk weer lekker warm? Wat rot en zwalkje voor de peluzige zijn. Man, eenmaal in het zag. Dan kon ik pannen postrom met stroop en spek die we hier op tafel zetten. Even dan maar ook in, hè? Je steen als ik maar lijn. Poststroom, stroop is pik. Poststroom, stroop is Spaat hierom. Toch eens de veldwachter er even was kookje. Hé, oepelen. Ja. Maar best nog zijn haast. Ja, maar heer, maar ik heb zin in wat. Ja, wacht eens even op me. Stroop is pik. Wacht zeg. Poststroom, stroop is pik. Het waren de Galliërs die in 320 na Christus of 321, dat wil ik aanwijzen, die midden in de nacht de Capitoolheuvel in Rome bestormden om de stad in te nemen. Nevens de legende was het Romaanse garnizoen wekker van het geklepper van honderden wosten, die de aanval pareren konden. Ergo, wat deze koers de Romaanse koers neemt. Nou, en dan haast ik nog de Indische koers, die vleent op de grootste hechten van alle hechten. Wel 6 kilometer Serieus, hechten. hè? Als toch nog één keer het wordt koers is, dan trouw ik die hoed van hij trouw die strot in, ja? Hans, No. houd in, Hans. Ja. Dankjewel, professor uit het college van de Glosten. Ik denk dat we nog wel meer als genoeg eftergroene informatie hebben. Ik weet wanneer ik weer stil houden moet. Hij is weer, Ja, hè? ik weet het maar wel. Houd in. Houd in. Dus meneer Van Dalen, wat ken jou eigenlijk wel met jou in Engeland binnen? Verslag uitbrengen aan de MI6 en de prins. En daarna naar mijn ontsteen. Oh, jou haar vriendinnen. Ja, en na de oorlog dan gaan we trouw. Lucky girl. Hey, en Do Madelon. Waar zit nou heen als nou onkomst in Engeland? Oh, ik bloei net in Engeland. Ik zil naar Southampton om daar op de boot te stappen naar New York. Zo gauw mogelijk, zo 4 bij als ik kom een keer van deze klote oorlog. In New York is elke nieuw vrij. En ik kan budden en wijzen was het worst. Daar ga ik nou lezen. De American Dream je dat. Hey, en wat zult nou worden dan? Dus beloven dat is net lijstjes. Erewet. Ik ben of filmster of zangeres. Net lijstje! Ik ga meneer met John, hou die de bek. Hey, en Marlon, dan kan ik zeggen dat ik met de verneemde Marlon Smit op een bootje op zoek mag zitten. Ja, waar wit? En
Hij dan nou al 15 handtekeningen heeft. Ja, vanzelf. 6. Hoe je dat vank eigenlijk, die op mij wacht? Juniper. Mooie namen. Ja. Ja, prachtig. Hé, hoe wacht je sprutsen, hè? Hoe lang tekst dat dan wij je wachtje matten? Als ze hier elk moment wezen. Maar wat als ze net weer komen? Ik zist toch dat ze hier elk moment wezen kennen? Maar wat als ze net komen? Ik zist toch dat ze komen? Ja, maar wat als hier verrierd nog? Wat als nou een beetje geduld in die donderhast? Jongens, stel eens. Ik heb wat. Ja. Nou, ik ken niet. Stil. Ik ken niet. Ja, dat geluid van een vakker ergens aan. Dat moet hem wezen. Dat moet hem wezen. Dat moet hem wezen. Hey, zet hem op de groen. Wat een verhaal! Wat een held! Wat een actie! Ha! U bent natuurlijk net als ik razend benieuwd hoe Lodo van Hamel hier zich weer uit weet te redden. Maar onze held kennende komt dat vast helemaal goed. Maar dan gaan we nu eerst een lekker borreltje drinken. Een versnaperingetje hier of daar. Zo'n theaterstuk is leuk, maar het gaat natuurlijk om de gezelligheid, de saamhorigheid. En hoe dat beter te ervaren dan om samen met vrienden en vreemden over een goed glas te mijmeren, over niet alleen de verhalen van vroeger, maar ook over de dromen van de toekomst. Koester het moment van het samen zijn. Hier. Goddomme. Stront. Nou, die libertairskring, ik moet bijna wat flikkeren je. Kan het erachter wat zachter? Kun je het laatste stukje even overdoen? Om samen met vrienden en vreemden over een goed glas te mijmeren. Over niet alleen de verhalen van vroeger, maar ook over de dromen van de toekomst. Koester het moment van het samen zijn. Hier, op deze prachtige avond. Ervaar het stuk meer zoals je dat nooit gedacht te doen te hebben te zouden. Ze is niet zo tekstvast. Beetje nerveus. Voor meer informatie over Willemsma wonen aan het water, brochures liggen in de tent. Of schiet me even aan, hè, als u iets wilt weten. Nou, dat ging een behoorlijk omweg, hè, zoals we hier in Friesland zeggen. Als dat maar goed komt. Ja. Dit was het eerste bedrijf van Wijspeelt. Dreven over het zoeken maar. Mede mogelijk gemaakt door Willemsma wonen aan het water. Wordt elke dag wakker met een kater. Kozen! Kom dames, kom op! Laten hier dan de raad. Ze gaan bijna 9. Het zal toch wel fijn zijn. Nou, wij gaan vast hoor. Ja, heerlijk. Nou, oh, lekker. Nou, de baren. Wat voor wijn hebben jullie nu? Lekker hoor. Ja, je hebt natuurlijk een flipperarrangement, dus moet je lekker voor gaan ja, dat dacht ik wel, toch? Ja, natuurlijk. En waar moeten we dan zijn? Nou, bij de bar, zou ik zeggen. Zullen we eens even kijken? Oké. Lekker van genieten.
De mannen, jetzt in gouden jacht. Droge deze kleed van deze nacht. En wat het in het vetter, dat stil in dremen zonder vaart. Aliek een spiegel, het beeld behoudt, alleen kunnen we het letten. Juniper? Kijk naar Jerris, joh. Wat laak is die? Waar ben ik? Waar ben mijn vriend? De professor? Jean? Wacht even, net voortrennen. Ik wil alleen nog maar weten wat mijn vriend ben en wat de pad is. We wienden op een bootje op een mar. Zo'n oppikt werd door een vleertig lopen. Jean die sprong in het water. Zou Jean dus dan verriet? Nee, dat zou hij nooit wel. Het enige wat ik me herinner, dat is... Dan weet ik dat nog niet meer. Was in New York. Vleertuig. Er weer een vleertuig om eens op te pikken. Binnen wij in Engeland. Met een lakenstoel. Is dit een dream of zo wat? Is me mooi? Huh? Volgens mij mijn toetsje. Wat is dat? Volgens mij mijn vrije. Wat is dat? Waar is Juniper? Juniper? Hoe kent je die naam? Juniper is mijn vriendin. Auw! Ah! Auw, waarom is zo voort? Hé, wacht even! Ah! Ik wat verkeerd zijn of zo wat. Ah! Mijn holle. Wat is er met mijn holle? Waar is Elsie niet in? Laat me los! Laat me los, Engert! Ze wil me naar de hel doeken! Waar is ze? Laat me los! Geef me om naar de hel, als wij komt! De hel? Hoe door jou? Ik ben een man van God. Waar dat hangt? Je bent een toen, nee? Ik ben de eerbare voorganger van de hervormde gemeente van Gisterkeer. Gisterkeer? Waar is dat vangen? Ook vangen? Ze had me pensioenen. Ik moet even met haar praten. Gaat het wel heel goed met jou? Ze zit vooraan in de sjerkenbankjes. Ik wil mij haar even de preek van komende snij terugnemen. Wilt hier, simmerjurkje? Godeleerse bende. Ezekiel 23, vers 48. Ik zal de schande Oerjemlaan ontheven, dat alle vrouwen onderwezen mij worden. En herinner het vangen. Ik vind het net. Ik vind het weer net. Mijn hele vrouw. Vangen we best. Ik vind het net. Marigje! Wat ben je, lieverd? Marigje! Wat ben je nou? Marigje! Marigje! Wat ben je nou toch? Zie ik jou om famke? Laat maar branden. Het is ons land niet. Wat? Het is ons schuld niet. Wat zou ik zeggen? Ik zei heel nog niet. Wat heb je met mijn zusje nu te vreten? Verrek daar wat, jongen, dat je bent. Ik weet van niet. Ik weet heel goed wie je bent. En als je maar niet denkt dat ik je niet deur heb. Je wil onder de rokken van
van mijn zusje naar over mijn brandelijk. Wij redden ons prima op ons eigen spullen ging en we hebben geen manvulk nodig. En al helemaal niet. Zo'n geil man ging naar je bent. En nou op donderen neer. Ik werd verneerd. Ik werd helemaal verneerd. Wat heb je met mijn zusje gedaan? Ik werd Wat verneerd. heb je met mijn zusje gedaan? Vecht dan, of wat doet hij daar hier onder de voeten? Smerig, klootzak dat je bent! Slapperzak! Vecht dan! Vecht dan! Maragje! Maragje, wat ben je nou toch? Maragje! Hé, joh, dat pancakes, jongen. Het is te laat! Laat me brand! Het is ons land niet! Oh, Maragje, misselijk kind! Wat ben je nou toch? Maragje! Maragje! Ik word je bij. Ik word je bij. Als dit een dream is, dan wil ik wekker worden. En als ik keer ben, is dit dan de hel? En als dit de hel is, wat heb ik dan verkeerd in? Want Juniper, ik ga die nooit geel in, ik ga die nooit alleen laten moeten. Maar ik zal die weer omvinden, dat zwaar ik die. Ik weet nog net hoe, maar ik kom bij die weer om. Dat beloof je en ik laat die nooit meer alleen. Hier heeft door, toen deze ik het om die. Oh, die is saai. Ik wil alleen nog maar hoe kat praten. Hij is geen handen op mijn borsten. Kwek, kwek. Zit die vreemde kerel daar nog onder dat bootje met Chicane thee? En een bakje? Nee, dank je. Ja, die zit er nog. Als er mij vliegen, zit zijn handen net heel goed op zijn lief. Ik weet helemaal gek. Is ze mooi? Waar? Die gekke mama. Juniper. Ja, die. Oh, Juniper. Juniper, dat is het mooiste vanken van de hele wereld. Voor mij dan, hè? Oh. En ik zal voor altijd bij haar blowen, dat is zwaar ik haar. Oh, zij het leven zal nog nooit iets in mij zijn. Nee? Nee. Maar daar is ik een heel mooi vanken. Wie is dat? Vanzelfs meer ik dat. Liek is wel wat op haar. Kist doe ik wat voor mij doen? Wat dan? Ik wil graag weten wat mijn vriend ben en wat de pad is. Binnen die vriend lieke knap als jij? Kist me daarmee helpen of niet? Misschien. Wat krijg ik ervoor als ik die help? Kijk je heel bij me? Hoe die hield net? Wat denkt ze van net dat ik ben? Wat was er dan voor haar? Nou, Nou wat? een tut. Een tut? Een tut krijgt als wie die vriendinnen van mij. Is er een andere manier of... Ah, Wacht eens even, toen kreeg ze een tut. nou komt er nou wat van? Ja, ik kom al. Nee, dat wie geen echte tut. Ik wil een echte tut. Nou. Goed, dan kregen ze een echte tut. Dat wie een lekkere tut. Goed. Kun je me dan ook helpen?
kijk voor die bal. Ik wil graag weten wat mijn vriend ben. Die vriend. Auw! Mijn vriend, ja. Ik wil graag weten wat ze binnen en wat de pad is. Nu ben die vriend binnen. Ik ging op een geheime missie. En ik is oplicht worden door een vleentuig. Vleentuig. Een vleentuig, ja. Waar is mijn vleenkist? Wat is een vleentuig? Dat is mijn vleenkist, die zoen eens opwikken. Een vleentuig. Kijkt als een vogel. Nou is het grappig. Dit is helemaal niet grappig. En nou helpt mij net. Ik moet je waaien, want als dan komt de politie weer om en de Duitse soldaten. Duitse soldaten? Wat moeten die hier? We zijn in oorlog, wist je? Maar waar? Met de Duitsers. Echt weer? Ik dacht maar die Engelsen. Oh, die Engelsen. Jongen, is toch achterlijk of zo wat? Nou, hoe staat zou ik hem hier te van? Lees toch in krant? Kranten. Harkens toen net naar de radio. Radio. We gebruiken ze ook niet voor een weten. Radio. In wat voor hier leven stond je in vredesnaam? Ah, oh, die weet ik. Zandje 102. Nee, dat klopt niet. Zandje. Zandje 103. Haak het goed. Haak die nou op. Zandje 103. Zullen we nog een tientje? Jij wees nou vanken. Oh nee, daar rennen we. Ik ben Fut. Ik ben de klokkenlier. Hier komen vanken. Kom hier vanken, ik wil maar niet praten. De leerdoel hebben de zonde vanken. Mijn holle. Wat is er met mijn holle? Zichten vanken. Sjoeke? Sjoeke? Sjoeke, waar ben je nou? Nee. Sjoeke, waar ben je nou? Vanken, kom hier. Dit flikker me niet, hoor. Nee, nee, nee. Sjoeke? Nee, Sjoeke, waar ben je nou? Sjoeke? Heb je die zusje gezien? Ik vang je op. Ik zei nog tegen haar, giet die emmer nou leeg. Chocolade. Geen paniek. Geen paniek, jongen. Het is nog niet te laten. Je kunt Wat het ben weer je nog dan? keren. Ik weet waar ik ben. Ik weet waar ik ben. Mooi zo, jongen. Stukje blauwe koeken. Maar ik moet nu mijn zusje vinden, voor het te laat is. Diamantjes. Diamantjes. Zag je nog eens zien? Diamantjes. Tjoeka? Tjoeka! Tjoeka, wat ben je nou? Tjoeka, dit flikker me niet, hè? Tjoeka! Wat ben je nou, alsjeblieft? Tjoeka! Tjoeka! Wat ben je nou? Stop! Ik weet waar ik ben. En hier ben je net. Nou maar. Van Hamel. Lodewijk. Rang. Luitenant ter zee, tweede klas. Doel van missie. Er is geen missie. Wij weten alles al. Waarom vreest me dan? Ik wil het van die jaren. Ik weet niet. Ik ga altijd. Ik. We beginnen nu nee. Namen. Van Hamel. Lodewijk. Rang. Luitenant ter zee, tweede klas. Waar is je opdrachtjouwer? Wat is het doel van je missie? Wat budget, operatie, windmill? Ik weet niet. Namen. Van Hamel. Rang. Luitenant ter zee. Wat budget, operatie, windmill? Ik weet niet. Wat is het doel van je missie? Het bestuderen van het trekgedrag van de rookboek. Houd u net voor de gek. Te herkennen ons in Genoeg! Wat budget, operatie, windmill? Ik weet niet. Neem eens de naam van de meester van het verzet waar je contact mee gehad had. Jan. Jan?
Er werk in Jan bij. Had Jan lekker achternamen? Net dat ik weet. Hoe zocht Jan eruit? Grauwe vent, grutstik, but om hasses. Had geen achternamen? Net dat ik weet. En verder? Pier zelfs. Pier waar? En Joris, die wie er ik bij. Waar binnen al deze meesten? En... Ja? Corneel. Gunnar! Al die willen te kaperen varen, moeten mannen met baarden zijn. Jan, Pier, Joris en Corneel, die hebben baarden, die hebben baarden. Jan, Pier, Joris en Corneel, die hebben baarden, zij varen. Gunnar! We beginnen op een ei. Nummer! Wilhelmus van Nassau, ben ik van Duitse bloed. Anti-Krabbe! En vaderland getrouwen, ben ik tot in Anti-verdammde Krabbe! een Brit. Meis van de buitenvrouw. Allemaal woon. Hast, Hitler leidt ze wat op een knibbels. Hij zal genoeg van dat hier. Oh jongen, ze binnen je vlucht op mij. En Jimme, als je hem vrij liet. Ah, ze dachten wat keizer nog wat jeuzelaar nog voor weer. Ze moesten er eens weten. En dan maar om. Zelfs de Duitsers moesten nog wel taaien aan dat zo'n talent net in het gevangenis zit. Of wanneer vertrekt de boot naar New York? Ik keer net. Wat? Toen kies net. Waarom die dream op je aan? U is mij maar slim, zie ik ben. Dus ik zal voor haar zwargje. En Bob dat het niet aan het slagen. Je wist al. Jongen, Els niet in die raast om die. Wij bloed die verneemde Marlon Smit. Hans is op transport naar Duitsland. Hans Rettenbol. En Jean? Is Jan weer vrijleten, maar is opnieuw weer arresteren. Goed net litten zeker? En wat gebeurt er nou met die? Dat weet alleen nog... Wat is er? Doe maar jongen. Ik ben DM begroeven. En nog sta je nog. En nog steen ik je nog. Jimmy Heid, die zal voor die strijden. Hij had een kunde van de persoonlijke Ja, assistent dat van... is goed. Dat is goed. Hij moet de handen blowen. Dat houdt hem steende. Zag je hem haar net? Waar joggen we net? Niet. Niet. Waar is dat wanken? Kijk wij. Was Lever al in de wezen? Nee, Jim net. Jim net, Blue, alsjeblieft. Gaat het wel goed, Marie? Gaan ze die mishandelen? Niet dat ik net hakken. Het is nog niet te laat. Vraag ze een zusje zien hebben. Nee! Vertel haar dat wanken. Nee! Denk je toch vaak waarom al niet nacht op maar? Ik denk al gedurende waarom al die nacht op een mat. Wat komt er fout? Wat heb ik verkeerd hier? Waarom kwam dat verrekte vleen terug net? Het gaat hem zelfs mij in de steek litten. Nachten dan word ik wekker houden. Terug dromen. Terug nachtmerries. Ik weet soms niet net iets meer. Want ik droom als dat ik wekker ben. Nog één dutje voor het stiekem, Het is correct. Het is correct of wil ik vasthouden op dat plak. Op dat moment. Monsters en demonen die bezieken mij te verliezen en te breken. Soms dan voel ik dat de oer weer. Dat ze mij nemen. Dat het oer is. Maar ik ben net op, Jan. Ik ben net op, Jan. Ik moet loon blowen dat ik Juniper was, Jens wil. En dat ik aan mij nemen zal bij mijn handen. En ook Gruts die op mij wijzen zal. En dan gaan we die bruiloft vieren. Met al die gasten.
Maar als niet nog goed lang hoe praten zil. En Jim ben ik. En Marlon doe zilst voor uw jongen. Ik ben het op Jan. Waarom zoek ik op Jan? Er lijkt immers nog een hele raad voor mij. Er lijkt nog een heel avontuur op mij te wachten. Toch? Toch? Ach, Lodo. Jongen toch. Nee! Geen husky. Geen bijleden. Wil je hem wat voor mij doen? Vanzelfs. Wil je hem zwaarden? Dat Juniper deze brief kreeg het? En dat ze zo lang op het dubbeltje van Bernard passen op. Ik zal er persoonlijk voor zorgen. Bedankt voor hun. En tot het volgende avontuur. Dit is de echte brief die Lodo van Hamel verstuurd had vanuit de gevangenis Scheveningen aan zijn vriendin Juniper Prentice. Leven Juniper Prentice. Het famke waar ik alleen maar voor dremen kon te moedje. Ik wil het wist dat mijn hart nog heel die bij je leidt. Ligt bij mijn familie en alle oren die me dieven vinden. Ik kon die net vertellen waarom ik vat was. En Lico die nou net vertellen kan waarom ik dan net waarom ben. Ja, sorry hè, maar dit is... Ja, altijd heel nou af. jou mij maar. Als ik net met Libje moest weten dat ze neer voor mij hoest te scammen en als ik nog wel Libje weet dan dat ik altijd het paard naar die waarom vinden zal. Wat is dit nou voor een? Dit willen mensen nog heel dan het jaren. Een beetje drama, oké. Maar dan wel een happy end. Hè? En we hebben met z'n nodig al die verschrikkelijke verhalen uit het verleden helje. 4 oorlog. Maar al 100 jaar lang diezelfde ellende hoor jaren. Get the fuck over it. Kunnen we het ook eens over de leuke dingen hebben. Over the future. The future of our children. Ja, misschien dat ik alle... Ik ben nou te vertellen. Ik haat het. Het goed. En ik zeg jullie dit. Willemsma wonen aan het water. Diemt dan meer het water. Ja, oppakken nou! Och, heren, katskes. We hebben het verloren, opa. Als die pakers in ze vandaag maar weer omvoeren. Oppakken, zeg ik net. Ik al. Ik vond het al zo neer aan. En als je mij ziet, je. Ik zit op de bar bij Prins Beenhard, die weet ik veel hupsen of flaps. Mede mogelijk gemaakt door... Ach, gelid ik maar. Ik ben het verhaal begonnen, dan is het ik wichtig om het aan te maken. Dit plak zal altijd verbonden wezen aan Lodo van Hamel. En niet alleen vanwege zijn tragedie, maar benamelijk ik om zijn prachtige dromen van een leven vol avontuur. Op 16 juni 1941 werd Lodewijk van Hamel doodsketten door een Duits vuurpeloton. De laatste woorden die hij uitspreekt waren: Leven de koningin! En dit waren de laatste woorden die hij schreeuwde. Als ik net meer leefje, was het weten, dus die neer van mij hoeft te scammen. En als ik wil leefje, weet dan dat ik altijd een paard dat hij waarom vinden zal. Voor jou, mij. Als ik die meer verdriet doen ha,
is steeds van gelok. Maar ik wil dat het wist. Dat geen iets gekrijft. Mijn liefde voor die eerbrekken zult. Als deze strijd dien is, zal de vrouw weer mooi en zuiver wezen. En als de nieuwe vrouw ontbreekt, weet ik zeker dat het geluk weer fines is, als verzinnest. En als God het wil, dan zist mij fine. Wachtjend op die. I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future. Even if you fail, I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, now I know the time is right for me. Across the street, I have a dream. I have a dream, a fantasy, to help me through reality. And my destination makes it worth the while, pushing through the darkness.